wanneer je mij aanvangt te houden, ik wil je dat niet verslaan aannemen. Ik weet niet waarom die mij worden gaan 2 maal gegeven en een vermiddag zo. En wat het lijkt meest voor zijn ouders aan mij aanhouden. Maar ik wil je nu een geschichte vertellen, ook uit Bolivien. Maar dit is de geschichte voor de Plautdietsche Evangelium als naar Bolivien gekomen. En zo dat wordt direct met kijken waar het Evangelium is verspreid worden en waar dat is aangekomen, waar dat is am Schwung gekommen. Ik weet niet ganz genau, kann sein, dass of dat überhaupt am Schwung ist, kann ich noch nicht wirklich mit Wahrheit sagen. Aber waar dat hier gekommen ist, feins. En zo ik wilde proberen even de geschichte kon vertellen en zijn wo dichtbij reicht ik de krie. Wie dat heeft te doen met al een aanstootje terug. Dat Evangelium is naar Bolivien gekomen, die nichtige kolonieën, die brachten dat Evangelium niet met. Dat wordt niet geleerd, de ware gebeurd, aan de bekering. En dat heilzekerheid wordt niet met de koloniën metgebracht. Die kleven uit daarvan. En zo wil hem dat de evangelische zijn hier aangekomen. Wat ik van weten doe, de opvang wat er passiert, dat we aan 1969, dan zat er mal een doofwieben, een dooften tienerwieb, die kwam, dat weer een mission, dat nennt sich New Tribes Mission. Ik geloof, die is niet, vielleicht niet meer, ik weet niet in Bolivien, ik weet niet ganz genau. Maar dat heeft er al een naam gekregen. Maar dat weer, te die tijd weer New Tribes Mission, dat weer een doofwieben, een dooften tienerwieb. Die kwamen naar Bolivien en die schoften maken Mennonieten. Die wilden het Evangelium maken Mennonieten verspreiden. En die wonen daar, die merken zich daar thuis bij Chorobi. Daar dicht bij, dus bij de Fern, waar die aansiedelen, daar in die omgeen. Je hebt een enkele noorden van Kotoka. En zo dat worden ontvangen en die brachten dat Evangelium doorheen. En maar de Mennonieten, die wollen dat niet. Die kunnen niet bij de Mennonieten bieren, die hadden niet een antwoord. En zo, maar die hadden een klinica. En de Mennonieten die kwamen naar de klinica, maar de Bolivianers die kwamen ook naar de klinica, naar de dokterie. En ik geloof die hadden een teendokter, die hadden een nurse en dokters voor de hand kwamen en zo'n dingen als dat. En we allemaal met dokterie te doen. Irgendwo betierden de Bolivianers zich, de Noberschaften, betierden zich door in het Noberdorp, daar wordt een kerk gebouwd. En even reden een klein beetje van, kan je denken, hoe heet die kerk daar, waar de eerste kerk? Franillo, San Franillo, dat heet de eerste kerk daar, en dat is een Spanische kerk. En er staat dat Mennonieten zich betierden, de Bolivianers betierden zich. En uit die Bolivianische arbeid, wat de keim aus naar de Mennonieten, aber wie de Bolivianers wat zich betierden. Die organisatie, die kerk, die zijn nu van ongeveer 17, 18 kerken geworden. Die zijn zelfstandig, die nennen zich Anabaptisten, dat zijn de karakter, namelijk de leer, de grondleer als karakter, wat we Mennonieten hebben. En die zijn nu allemaal en meestens in Santa Cruz en de omgeving, maar nog in wat andere departementen zijn die ook. En zo zijn ik ga hier opgeschreven 18 kerken wat die hebben. En zo die zijn ganz zelfstandig. We treffen ons nog mal met de Taub. We zijn niet verantwoordelijk te eind. Zij zijn niet verantwoordelijk te ons. Maar die stammen uit deze lied uit. En zo, ik weet, we reden hier van Mennonieten, ik wil waar terug aan de Mennonieten. Maar dat Evangelium is ook voor de Bolivianers hier. Dat Evangelium is voor allen. En zo, ik moet dit erwähnen, die hebben een grote arbeid gedaan. En zo, die vangen door aan met Mennonieten, maar dat geeft niks. 20 jaar later, dan vangt een frisse ervaring aan. En ik weet dat we hebben Klaus Rambel als hier. En dat is niet zijn 3 onkels, dat zijn vader en 2 onkels, wat de Chihuahua-kolonie, wat de gerend wordt. Die kolonie, die krijgt zich wat pregers, evangelische pregers, van, wanneer ik dat recht verstaan heb, van Belize. Zeg me wat ik aardig zie, Klaus.
Die kwam van Belize, kwam er wat pregers van de kleine gemeente. En die hadden dat evangelium klaar. En door, ik geloof niet dat deze rampelsbreider, dat de hand trokken om dat evangelium weer niet de hebzag. Die trokken de waagwiels, trokken van de rechtswaagwiels, die worden niet vorig met al die gezaten. En zo, nu zijn ze door, oké, wat willen ze dan? Men niet de matse tjok voor, niet zo? Dat gaat niet anders. En zo, die kregen zich wem aan en die kregen door het evangelium te voeten en te horen. En dat is endlich, die kolonie heeft dat alle ongestekt. Alles, ik wil niet zeggen, maar lange en heeft die ongestekt. Wat het evangelium ganz in Bolivien is. Als deze conferentie würde hier nicht sein, want dat niet irgendwo, dat de Rat irgendwo had schwung gekregen, had angefangen te draaien. En zodat we aan de 89 wat dat passiert. En er zijn nog wat andere missionaren, die zijn naar Bolivien gekomen. En er zijn aan de 88 zijn er ook wat gekomen. En wat ik heb van GMU, er zijn als Jake en Dorothy, wat van jou zal GMU naar Bolivien, Jake? En de 76. Maar die kwamen niet werkelijk aan Mennoniten. Dorothy kan nog niet wel Duits. Nou, die slagen konden, ja. En zo, die kwamen hier als missionaren aan, maar niet, het ziel weer niet de Plautdietsche Medienkonferenz in het ziel weer de Bolivianos erreichen. En zo, die hebben ook zeer veel arbeid gedaan, maar niet dat Plautdietsche wat die gedaan hebben, dat hadden die Molota aangevangen met het radio. Maar die waren hier al van Eier, maar dat Plautdietsche weer dan nog niet, dus ik al zei, die Dorothy, dan kan nog maar bloos op Plautdietsch lagen nog maar. En zo dat kwam Lota. Maar er zijn nog andere missionaren die gekomen die voor GMU schaffen deden. GMU, ik weet niet, dat heet nu Avant. Is dat, en zo, er waren een Dietrich Leibes en er waren Johan Bomans, wat het kwam. En die van ongeveer aan die jaren, ik weet het niet ganz nee. En die vangen kleine groepjes aan. Ik weet, die hebben de Campo Leon die aangevangen, in Centro Shalom, bij Coto Cañadas, hebben die groepen daar aangevangen. Zo, als je eerder van Centro Shalom. Oké, die werden vanavond aan, die heeft een baag geschaft, zei hij. Bij Campo Leon, daar zijn die Horace. Victor Horace, zijn die hier van jou, daar. Je komt van die omgeving, zeker. Weet je, kan je mal zijn, en wanneer jaar vangt dat door aan, dat evangelium? Hij zegt aan 91, stemt dat? Daarom? En zo, Gertie hast de school ingerecht. En dat we ziemlich am Anfang geweest dat door aanvangen deed. Zo irgendwo bij de 90, 91 wordt dat door heeft aangevangen. En waar dat we om een kleine groep, en er is ook nog helemaal een kleine groep. En dan aan 98, dan kwam door wat van Le Creed Alberta, van Minnekerk, van de Plautdietsche Kerk, David Lisa Johnson, zijn door Janssen zei hier irgendwo, ik kan niet zo hostig niet zijn. Die kwamen aan de latere 90 jaar kwamen die hier aan en die kwamen met de roep dat Plautdietsche Mennoniten met het evangelium te rekenen. En zo, die hebben ook zij geschaft, die waren dan te die tijd, die waren dan in al deze pueblitos, de kleine steden wat hier waren, die waren lied wat uit de kolonie waren, entweder verstaat, of rijke jeugd, of de verstaande mensen. Meestens van die waren zeer verstaande mensen, die wonen hier dan in deze kleine pueblos, posten er niet mank, maar die waren, because ze hadden niet naar ondersteed. Die roepen zich die taub, en vangen de kerk in de school aan. En dat om een paar jaar later, dan heeft dat weer nieuw was. En zo, die kwamen dan aan de mission MIM, waar ik ook aan je zie, en e-book aan je is.
En so die fangen da an und fangen da eine kleine Zweig an. Und dann kommen da noch mehr Missionaren, auch euer MEM, like Arlie Peters, die fangen die Schule an. Auch euer manche selbe Gruppe. Da wir noch sind aus Simon Peters kommen und verschiedenste andere Menschen, ich wollte nicht probieren, beim Namen zu nennen. Aber die kamen dann und die brachten das Evangelium an Bolivien an. Aber die Villanueva, die Namen, wat Villanueva droeg, ganz am Anfang, da waren veel van de lieden, die waren verstaande mensen uit de kolonie. En de kolonie, ik word het een klein beetje overdreven, maar dat is niet zeer overdreven. Wanneer du te niks onder te brukken wirst, dan kost je entweder een Maatführer zijn, of de Schullehrer. En so diese wir nicht mal zu brukken, te Maatführen und nicht zum Schulholen. Wir haben in einer Kolonie, die sind Menschen, die sehr verstaat sind, die Eltern sind arm, die Großeltern werden arm. Und so die Kinder haben, die haben bloß, die wurden nicht angenommen. Und einmal sind die, auf Englisch haben wir ein Social Handicap, wo die manche Lieder, die sind nicht sehr angenehm. Nicht alle, aber die sind nicht sehr angenehm, verstehen sich nicht sehr schmackhaft zu führen, manche Menschen. Und so, die wird dann rückgestellt. Und so, das sind die Menschen, die Lisa, die sich mit beschäftigen. Und so, die bieten eine Show, und die Villanueva wird da angesiedelt mit Geld, wird Spenden, wurde von Kanada kommen, da wird Geld gegeben, da wird 132 Hektar gekauft. En dat is hoe we dat aanvangen. Er zijn nu 500, 600, 800 mensen die in Villanueva wonen. En dan zijn over de jaren nog veel meer angesiedeld. En zo Villanueva wordt in 2004 wordt dat gebeurd. Over dem werden de kleine Gemeinde, die schafft nu ook. Dat werden apart. We werden niet jenem anderen, we werden bis op een ander stad. En so die schaffen nur en wir schaffen hier. En evens, da wir nicht fashion ans. En so die fangen dann an. En dat heeft zich over de jaren, dat heeft zich irgendwann, ik weet niet wanneer, ja, dat heeft een Agum-gemeente gegeven. En ik geloof Herman, die wordt hier meer van weten als ik. So Herman, wanneer ik hier irgendwo aardig zijn, dan zei me. En so dat geeft een groep kijken. En die haben sehr evangelisiert, Pater Jeswach, wat hier eerst gisteren ook weer, die is hier mes van Anfang an. En ik heb hier, wanneer hij zei, dat wij weer 24 jaar wat hij al in Bolivien weer. En so die is dan irgendwo aan een ram met 2000, wat die is bij hier gekomen. En so die heeft hier veel mensen, wat wil ik dat zeggen, angeredet. En daar is dat Evangelium is weer gekomen. Mensen hebben zich bekeerd en hebben de kerken gevormd. Het is mij wordt verteld. De kerken wordt door deze groep, van de kleine gemeente, uit, dat zijn nu in Valle Esperanza, Nueva Estrella, Manitoba, Hohenau, Santa Rosita, El Valle, Cerro Grande, São Paulo, Marieland, Campo 7, Marieland, Campo 5, Horizonte, Sommerfeld, Brecha 12 en La Gloria. 15 kerken, wat ik van weet, wat uit deze groep zijn uitgekomen. En zo, die hebben zij schaffen, die zijn wiedergekomen gehad. En zo, we freuen ons voor al die Menschen, wat haben das Evangelium gebracht. Of die von unserer Gruppe sind oder von der anderen. Wie persönlich, ik zie, Alex of in betrekking, ik zie en Lucrete Alberta zie ik als spreker gewählt. Wir de gemeenteleider voor mij voor over 7 jaar. Maar wie naar Bolivien komen, ik ga hier nu voor 14 jaar als missionair, heb ik hier nu gedacht als spreker en als missionair. En zo, wie weten dat we denken een almachtiger God, niet zo? Moet een almachtiger God, moet hij een missionair hebben, om dat woord weer brengen? Nee, dat kan hij goed zelfs. En wanneer hij dat niet jaagt, dan kan zijn engel checken, om dat te doen. Maar hij heeft zich dat gewählt, dat hij dat durch mensen leven wil. Dat is niet dat hij dat niet anders kan. Hij kan het Evangelium ohne mij. Ik
Ik zie bloos een deiner. Ik had het zinnig aan een boodschap. Een vrijwillige skloof. Dat is alles wat ik zie. Ik zie een skloof voor Jezus. Ik zie van de leegste. Hij heeft mij geschickt als een skloof naar Bolivien dat Evangelium te kennen. Hij wil ook zelfs komen. Hij wil zich ons te schicken. Dat is wat hier in Bolivien schaffen. En zo of dat Evangelium durch mij komt, durch onze mission, of durch een andere mission, durch een andere persoon, dat in werkelijkheid houdt zich dat lijkt. Wie immer dat Evangelium verkennen heeft, die wordt nogmaals, die wordt een loontje in de ver. Zo uit MIM, mijn groep Mission Evangelica Mennonita, we gaan, dus al zeggen dat we in Norge als gerend door onze Mennoniten. In 2011 kwam ik hier met mijn eerste vrouw Martha. We kwamen hier en ons weer naar San Jose geschenkt. De MEM-team wat hier bij Pailon woont, die hadden zich entschieden dat die willen daar mal een arbeid aanvangen. Dat we bij San Jose, dat we geen evangelische preger, irgendwo bijna 150 kilometer. En zo daar wordt ons in de maand geklaagd. En Gott sei Dank heeft ons wunderbar, heeft hij ons beschützt, al die tijd en besonders de eerste jaren. We voeren immer eine Kolonie an, dat boodschap brengen. We hebben Peter Bolmans hier. Peter Bolman, wanneer du dem eerst goed kannst, dan wordt dat aan worden einzige mensen aan dem eenkoppig. Maar ik zei dat anders. Ik zei dem als Stoonhof, zeer Stoonhof. En die weer brood je nu ook. Die leidt ons nu aankomen door boodschap brengen, een school aanvangen en we weer een kolonie en die stond aan. Wanneer dat niet voor Peter Bolmans weer was, dan wordt Asian de Verde wordt niet zijn, de ganze Kerk wordt niet zijn. En zo God brukt verschiedenste mensen, wanneer dat alle taub komt. Want we hadden hier eerst wat van deze oude baggereden, die weet ook van de oude baggereden wat de speking hadden. Wanneer je een speek eruit neemt, dan wirst je een grote gevaar, dan wordt die raad wordt vergaan, niet? Want Peter Bolman weer een speek en ik weer nog een speek. En dan weer nog andere meer speken worden, dan maakt dat een raad. En zo dat voor het doorhaf aangevangen. 140 kilometer een hanentreek. We deden dat allemaal meerweeks Oost Bibelstand. En om zondags Oost hadden we we hadden niet om zondag je dag kerk als s'morgens. Because we deden bij die dan konden we zeg maar mensen bij die dan nog aankomen met lichter. En zo we hadden daar 140 kilometer allemaal een weg en een rond. En zo daar hebben we voor 5,5 jaar. Ik reken me op uit, we hadden 500 maal waar we dus aan gaan teruggevoerd. En zo die wagens swings, even Margaret hadden ook veel gevoerd, ik weet niet hoeveel, maar die hadden ook zeer veel gevoerd. En zo dat kwam daar een deel zweet en bloed en troon heeft het gekost, dat dit Evangelium wieder te brengen. Wat endlich is, vielleicht nog het ganz meeste Erfolg haben gehad met het Evangelium wiederbrengen als radio. Jake Fair, die vangt dat radio aan en die kleeft zich taub, die 27 leider waren dan had en vangt aan te spelen. En speelt leider van Lisa Jansen, wat zij nog niet meer had uitgegeven, maar die kon niet leren, maar die vrijheid had. En ik geloof zij heeft hem dat al te goed gehouden, maar waar niet mij sterken doet. Maar dat vangt alle, hè? Ohne vrijheid? Oké. Die zijn helemaal vrienden, oké. Wer weet, nächstes Mal hier vielleicht een zadel en een pas en dat die hoeveel $1000 schuldig, hè? Because zij gaan ons nu verteld voor de rachen zijn. Eerst wist je ook wat de rachen weer, hè? So, we werden schuldig, we wisten ook dat we schuldig werden, hè? So, wanneer je niet weet dat je schuldig bent, ben je dan ook schuldig? Allemaal, we kleven alles top wat we kunnen. Maar ik weet dat wens dat radio aanvangt, ik weet, Doof Jansen die vertelde me dat, zij hadden nu een nieuwe CD gekregen van de Fries. Dit weer de beste kwaliteit wat we jemals aan de Plautdietsche veld hadden gehad.
En zo, ik probeerde het een beetje te versmeren dat hij aan zijn bed al leggen. Ne? Ik word nu een beetje loven, dan word je vielleicht een beetje werk als aan het aan. En zo, die hadden de eerste CD wat die eruit schakten. Bovenjakken waar we dat gespeeld, hè? We hadden aan de radio aan het zingen, je moet een kopie van die. Die weten dat niet, oké, goed. Zei hij dat? Nee. En zo, we hadden die op de radio gespeeld. Oh, hoe wondervol, hoe wonderschijn. Dat lijkt dat, ik geloof die CD's, die lijken allemaal gaan staan. Dat meest afgescheerd, hè. En zo, over dat radio, dat ging en steht aan, wo we als pregers niet gaan kunnen. Hoeveel Geschichten hebben we gehört, die hadden zich dan irgendwo een radio gekauft, dat je gekregen, en dan met deze uren dreht, en dan müssen die klok 7 ging die slopen, nicht groß slopen, aber müssen licht uit dat kennen wir aankomen, en dan lagen die in bad, hadden jeder einer, die hadden jeder een phone im Uhr, dat de bed kon horchen, en dan hadden die gehorcht. En zo, we hebben leider gespeeld, boodschappen gespeeld en Nachrichten gebracht. Ik weet dat nog, mij weer dat opvallend en ik weet niet van hoeveel mensen daar ongereerd hebben. Jake had immer zondagsavonds, laatsteavonds, had hij nog een korte boodschap. Jake, wo heet die boodschap? Die wordt de laatsteavonds immer had. Jake had een boodschap wat hij immer zondagsavonds deed. En dat we laatsteavonds, ik weet nog niet meer ganz de klokken, dat we ziemlich zeer laat. 11:30. En ik had dat nog niemals gehoord. Ik zie een preger. En wanneer ik kijk, dus dit, du hoort je moeder mee, ik weet niet wat zeggen. Hè? En dat is toch niet de toon wat hij gebruikt deed. Die had toe haar, ja. En hij wist dat, die lagen in bad. En die hadden de kassen op hem kop. En dan reed hij de ganz naad gesteerd. Dat Jezus die weer hier, de radung weer verjunt. Du kannst die Radung annehmen. Du kannst selig sein. Mit dieser Stern rede ich zu diesem Lied. Sei angebracht. Verschiedenste Wege, wo das Evangelium als Verteidigung kommt. Und so, eins einige Menschen haben diese gehoven, eins haben die gehoven, andere haben jene gehoven. Und so, das ist, wo das anfängt. Und so, und ich glaube, dass die Menschen worden meer dat Evangelium gehört haben, als der Radio, als vielleicht durch alle anderen Missionaren taub. Und so, wir fingen dort als sehr brauchbar. So, wieviel, die Kirchen, die hier noch sind noch verschiedenste andere Kirchen, die auch noch, bis einzelne Kirchen, die sind abgestoßen, du hast Buena Vista, ist eine Kirche, das ist eine selbstständige Kirche, Centro Shalom ist nu unter der Gemeinde Gottes. Oder Gottesgemeinde, ich weiß nicht ganz genau, wo die sich nennen. Das Neues Leben ist hier nicht sehr weit auf. Das sind Asiel, das sind in Chihuahua, in Carino ist auch noch eine Kirche. Ich glaube, Wort von diesen Kirchen, die sind selbstständig. Und über das Evangelium haben die da klar. Und da sind noch andere Gruppen, die sind like Fellowship, Peace Mennonite, und Baptisten, und sogar noch Barton Krecker. Ich weiß nicht genau, ob da ein Name für ist. Aber Wort von diesen, die haben einen klein bisschen amischen Geschmack. En aber die haben, de meeste van die haben das Evangelium, haben die waren sehr klar. Und so die wollen wir auch Anerkennung geben. Wir haben in Bolivien als Gehe die Pass, als eine, ich kann hier mit einer Frau teken, und ich war Klaus Rampel Frau, auf das an 2013 angefangen. Wo ich reich bin. An 2007 haben die angefangen mit Meetings, aber an 2013 sind wirklich die Deuren aufgegangen. Und das ist ein Zentrum, wo die Addiktos, die versklavt sind an verschiedenste Dinge, also Alkohol, Drogas und verschiedenste Dinge, wo die Menschen sich nicht mehr rotweiten mit sich selbst, die kriegen dann Hilfe dort. Das ist ein 3-monatiges Programm. Und ein sehr christliches Programm handelt sehr, sehr viele Menschen, haben da Hilfe gefunden dort bei dem Zentrum. En in Kingerheim is hij ook hier bij Nies. Dat weet ik niet graag wanneer dort is in Kingerheim geworden. Dat wordt
aantal jaren terug gebeurd. Ik habe hier abgeschreven van ongeveer aan 2016. Aber ich habe dann Fragezeichen, ich weiß das nicht ganz genau. Aber die Lied, die da begehrt, die Passband sind, die können ihre Kinder hier bei den Kinderheim lassen. Und die Kinder, die werden da besorgt. Die haben da lehrende Band, die haben eine Show. Und die Kinder werden verschiedene Dinge, die da gelehrt. Und hier gute Dinge von den Kinderheim. Im April 2025 van dit jaar, endlich bis zum Monat, trägt dann die uit de Mennonitische Post. Ich weiß nicht, wer die Mennonitische Post alle lesen, der wird ich kriegt. Aber die hatten eine Seelensoul von Mennoniten in Bolivien. Die hatten geteilt 95.583 Personen. Ich kickte ihre Liste noch und das schrift auch, das ist nicht eine vollständige Liste. Die deden so gut als wat ze avonds konden. Mich haben das gut für hoeveel die Kolonien die Seelensoul haben. Ich wir sehr, ich staune mich, wo viel die da hatten. Aber ich weiß, dass ich kickte was von den Längen, die hatten nicht alle Kolonien, was ich von wusste. Wir noch Kolonien, was die nicht hatten. Vielleicht haben die nicht die Nachricht gekriegt, vielleicht haben die dort nicht wohl sein, oder was immer die Ursache ist, oder vielleicht sind sie bloß nicht ganz runtergekommen. Wie es an der 22, ich hatte die Soul nicht von dir, aber an der 22 wir noch 124 Kolonien. So, wenn diese Nummer, was die Mennonitische Post, wenn die nicht 100% recht haben, dort braucht einem nicht wundern. Ich glaube, die haben eine sehr gute Arbeit getan. Und so, die hatten bitte 95.000 Mennoniten, was die hatten geteilt, aber das sind mehr. Einer kann je, Google kann je auch fragen, die weet je ook verschiedenste Dinge, wat immer im Google, im Internet geschrieben ist, das ist ja alle die Wahrheit, nicht? So, da habe ich auch ein Fragezeichen, aber ich habe gelesen, dass es an 140 und ich habe sogar gehört von 150.000 Mennoniten, die in Bolivien sind. Und so, Michaela, die sagt, wir haben uns laatst wie mehr Arich verstanden. So, ich verstand, die sagt, wir sind mehr Mennoniten in Paraguay als in Bolivien, und ich streite mich mit ihr. Und dann gibt sie eine Erklärung an, aber den Dash vor der Seite, die wären in Paraguay, mehr, nicht die Menschen in Paraguay. So, nu har jag kunnat överens så nu kan vi vara för sen, ja? Okej, dann fan. Und so, wir sind an der ganzen Welt, nu will ich reden von Menschen, die da bloß Plautdietsch kennen. So wie das reichste Land in der Welt. Da sind in den States, in Kanada, sind mehr Mennoniten als 150.000. Aber die kennen auch noch eine andere Sprache, auch noch. Ich weiß nicht von in Deutschland, in Europa, wie viele Mennoniten da würden sein, aber die sind nicht bloß aufhängig von Plautdietsch. Die reichste Population in der Welt, die da bloß Plautdietsch kann, ist hier in Bolivien. Und so, das sind ein Teil von denen, die das keine Sprache kennen als dort. Uit diese große Soul, of dat dan 140 is, laat dan het Google. So, wanneer we van afloten, dan kan het nog toch van afloten, wanneer het fehlt. Aber uit deze grote soul, wat ik ga aufgeschätzt, en ik ga hier ook niet, ik schätze erop niet met dat ik kon die Soulen wiesen. Dat is een aufgeschätzte soul. Ik geloof niet dat de Meier en de evangelische Kirchen, dat er meer als 7500 Menschen om Sinnesmars in de kerk würden aanpassen. Aantal van jullie hand vielleicht dat ook mal durchgerechnet, aber ich glaube nicht, dass er mehr als 7500 von dieser ganzen Soul in der evangelischen Kirche sind. So, dat sind noch mal 5 oder 6% von unseren Menschen, plautdietsch redende Menschen, die die evangelische Botschaft kann öffentlich hören. Ich weiß, ich kenne das auf Radio, aber dass in der Versammlung, an der evangelischen Versammlung, da sind vielleicht 5, von sehr hoch 6%. So, das ist wirklich erst ab Monat sehr kleinen Prozent. Da würde ich mir nicht wehren zu sein, dass, ich früher oft, dass sind da mal 5 oder 6% bekehrte Mennoniten in Bolivien. Dort würde ich mir nicht wehren zu sein, weil die Bibel sagt uns, wer vom Horten wird nur Gott uitschrien,
Hij wordt zich vingelaten. So, hoeveel mensen in een kolonie, wat we nog keinmal in onze evangelische kerk gehört haben, die haben wirklich geschrien, Gott noch help. Gott wird die help. Die kommen vielleicht nicht raus an onze evangelische kerk. Sind dort bekehrte Menschen in der Kolonie? Ich glaube ja. Ich glaube ja. Aber dat die sich öffentlich bekennen als Gotteskenner, sehr wenig van eerd wordt. Aber wo wir die am Himmelstag begehen, dat kan leicht zijn. Dat kan leicht zijn. En zo zijn 65% bekeerd. Ich weiß nicht. Ich kann mir nicht eine Nummer zu sein. Aber ich glaube ganz rein, da sind so eine Menge. Aber die Menschen, die ich kenne in der Kolonie, nicht sehr viel. Nicht sehr viel. Die sitzen sehr distrikt am Ende. Ich weiß auch, wenn wir immer noch die Kolonie fuhren in Neue Esperanza, wenn wir so aus dem Haus kamen, wir hatten unsere Deren immer durchgeschlagen, weil ihr wisst, einmal auf der wurden 30 Männer am Eck stehen und holen die ab und wollen den, die haben wir vielmals gedreht, die waren uns angestellt, wir waren uns Truck verbrannt. Hat einmal, Gott hat uns einmal beschützt. Aber wenn wir die Route fuhren, wenn wir einmal auf den Hochweg boven wären, dann wird einmal, dann wird das Dach. Da sind, wir kennen nicht die Geisterwelt, kann wir nicht wirklich sein. Aber das da eine schwere Geisteswelt über die Kolonien sind, dort weiß ich nicht, dort ist es. Und wenn er durchkommt, eine fällt sich bloß nicht keine Ware holen. Das ist irgendwo erst da, und das ist die Geisteswelt, wo das sein können wir nicht, aber ich weiß das nicht, die sind da, die so tun sind seine Geister, die sind da tüß. Die wohnen da. So, wie viele Christen, wahrgeborene Christen sind da? So tun sie da noch, dass nicht wollen sehr viel sein. Das ja. So, in 2013 hatten wir eine Landkarte. Die sehen wir in 75 Kolonien in Bolivien in 2013. Und in 2022 ist die nächste Landkarte. Und da sagt es sind 124 Kolonien. Das ist in 2022. Dat is een Durchschnitt en dat er worden meestal 5,5 kolonien, nieuwe kolonien dit jaar aangelegd. En zo dat gaat bozig. Dat meint, van de 2013, maar aan de 2029 worden er 150 kolonien in Bolivien zijn. Zo 4 jaar van nu, nou deze rekening nog, wanneer deze week weer gaat, dan worden er om 4 jaar 150 kolonien in Bolivien zijn. Dat verdubbelt zich alle 16 jaar. Verdubbelt zich dat de mensheid, ook de kolonien verdubbelen zich alle 16 jaar. Dat meint, aan 2041 is het leicht mogelijk dat er worden 300.000 Mennoniten in Bolivien zijn. Wanneer deze week wieder gaat met onze evangelische kerken, dan worden er van ongeveer 15.000 in de evangelische kerk zaten om zijn als Samaris. Dat meint dat er worden 285.000 Mennoniten voor het Evangelium niet gaan. So mijn vrouw is, hebben we ons al om ringen klappen, we gaan go, een go-project? Nee. We blijven hangen. Daar worden aan het 2041 worden er maar 3,75% evangelische Mennoniten zijn. Nou, dat is het eigenlijk nog. Dat gaat weinig. En ik wil niet schuld opleiden, ik wil niet zeggen schuld opleiden. Maar de waarheid is, we als evangelische Christen doen niet een zeer goede arbeid. Ik glaube, we doen alles wat we kunnen, persoonlijk. Maar im großen Ganzen, onze Mennoniten, evangelische Mennoniten, in de wereld eeuwen, irgendwer,
Das ist in Arbeit nicht. Da sind Menschen, die sich denken, ich kijk bloß noch Krieg meine Tüstjörg. So ich brauche nicht noch andere Menschen, ihre Tüchen kijken. Ich will nicht keinem die Finger schwießen. Und wenn ich da hart fahre, dann kijk mir da ran, ich drek ab. Da sind gute Menschen. Und die, wat in die Banken zaten, die sind geleerd, die sind erfahren, die haben Geld. Und die zaten da. Wir haben Freunde. Gute Menschen. Die fahren de Winter, wie es so kalt ist in Kanada, die fahren nach Phoenix, Arizona. Und die spielen Golf een dag even. Mij het Golf spelen ook schijn. Aber ich spiele Golf een dag even. En dan zo zaten die spelen games met een vriend. Eigenlijk ook games spelen. Aber 7 uur de weg. Dat is mijn vrouw. We hebben mensen wat we gaan doen. Die zijn voor mij geroopt. En irgendwer, dat niet. En zo ik zei in Bolivien, ik zei een riesengrote nood. Ik weet dat die kleine meiden, wat nu al goed zijn, die hebben al 15 jaar. Oké, lindo. Dat is nog niet goed genoeg. Dat is nog niet goed genoeg. Oh, dan zei je geschaft. Klappen dan zum Regen, wo zei wie geschaft, dan wordt alles handgekregen. Niet goed genoeg. Dat is niet goed genoeg. We moeten meer. So, ik wil eens opmerken, wanneer we een huis voeren doen, denk je maar een beetje even. Wie is er geroopt en wie niet? We lezen dat in 1. Korinther 12, we lezen dat in Epheser 4, dat God haft geroopt. God haft in de gemeente aangezaten. Dat zeg ik haft, dat meint, dat is al passiert. Er zijn profeten, er zijn pregers en leraars, er zijn evangelisten, er zijn, ik kan het niet vergeten, er zijn 5 sterken in Epheser. God haft die geroopt. De haft die aan het werk. Maar waar zijn die? Waar zijn die? Die Goven, die zijn door. Entweder, er sind 2 Dinge, was wir können beschuldigen. Entweder oder diese Person die sind nicht gehorsam zu Europa, oder die Zweig hat nicht geschickt. Ein von beides. Irgendwer ist da schuldig. Ich glaube, dass von uns Lied, was hier bei uns sagen, ich glaube nicht, dass wir schuldig dafür sind, weil ich glaube, wir tun. Wir haben den Raub gekriegt, und ich glaube, wir tun, was uns. Also ich will uns nicht Schuld abladen, du das nicht nur, was da schaffen, das will ich nicht sagen. Aber die notice da an de Mennoniten in Bolivien, die voorkomen, die worden wieder voorkomen. Dat geht boy auf, dat geht nicht boy ab. Und so das, was ich will für uns mitteilen. Ich habe noch ein paar Minuten Zeit, wenn ich noch irgendwie was Frauen habe, wo ich noch probieren zu beantworten. Ich frage auf diese Menschen, auf die nicht Spanisch reden wollen. Und da wird all Spanisch gelehrt. Und unsere evangelische Schulen, dort lernen wir Spanisch. Aber in der Kolonieschulen, da wird nicht Spanisch gelehrt. Da sind Worte von den Männern, die kennen Spanisch. Für die Frühs, die in der Kolonie wohnen, meist kennen. Und das wird nicht besser. Dus ik wil je schon sagen, wenn du nicht onder te brücken bist, dann kannst du noch ein Schullehrer sein. Das soll nicht das dort sein, ne? Ein Schullehrer, das ist ein berühmte Arbeit, das ist ein berühmtes Amt. Nicht da. Der Prozent für Mennoniten in Bolivien, wir sind nu 12 Millionen Menschen. Und so das ist 1,4% von ungefähr von Bolivien, was die Mennoniten sind. Von ungefähr hast du gedacht. Ja. So, was Klaus Rappel hier sagen hat, redet an, wieviel Menschen, wieviel Plautdietsche Menschen an der evangelischen Kirche sind. Und die haben, was für das Jahr wäre das erste Mal? Und in 2007 wären das 2% gewesen, hat ihr gedacht? 2,5. Und das nächste Mal, was ich gedacht habe, was für ein Jahr? Vielleicht an 21, das wird nicht abjahren.
So, wat Klaus Rampel hier sagt, dat vielleicht nog helemaal dezelfde procent, vielleicht een klein beetje op je, vielleicht een beetje drauf. So, hij zegt zu mir, ik overdreven dat hier. Ik had het doppelt overdreven. Nou ja, jo, zeggen. Zie, so, ik had het zelfs opgeschatst. Het is mijn, die opinie en mijn, die is straks zo goed als mijn. En so, ik had me erop geschatst dat er worden 4,6% zijn. En hij zegt dat hij leeft dat te hoog. Dat zijn vielleicht maar 2,5%. Oké, nu zijn we nog slechter overzier. So, hij zegt, ze vormen mij allemaal een kolonie aan en die alle zijn jongens bij ons, die gaan, veel van die gaan phone, wanneer we een signaal zijn, die checken hem phone, YouTube en er zijn korte video's voor hen. En zo de vraag is, waar we meer digitaal medien aanbieden evangelisch. En mijn antwoord, dus als je would zeggen, joh, wie zullen ons bemeden? Dat is een weg om... Worden die alle zin als morgens aan het werk aankomen, bedoel ik met. We moeten ons onderwijs om het evangelium brengen. Zie? Sehr goed. Ja, so hij zegt, die mensen die beginnen daar, die wunderen zich dat die van Bolivien zijn. Die dachten we van Canada of van States irgendwo, maar dan werkt die van Bolivien. Hadden die op YouTube wie zijn. So, wat kan je dat horen worden wat uitgestold over radio? Dat phone-signaal is lang niet alle ween. Radio kan op steden gaan waar die met de phones niet gaan kan. Maar er is ook een deel duizenden die kan met de phones ook. Maar hartje doen die, ik weet niet. Dat is schwer te zeggen, want we gaan geen soul op radio, hoeveel mensen hartje naartoe. Dat is onmogelijk dat we daar dat we de soul gaan. En zo hoeveel hartje daar over phone en hoeveel hartje daar over radio. Wer weet, is dat op een helft? Kan zijn, maar ik weet het niet meer. Nou ja, zie je dat, ja, dat is van beides verboden, je dat wordt heel gelijk. Maar die phone, die kan die van de batterie van tractor, kan die daar den chargen. Wanneer we in de ambiance zijn, waar de phone signaal is. So de vraag is, hoeveel procent hebben de mogelijkheid dat evangelium te horen? En dat wordt zeer schwer te zijn, maar je doet zo hoogst gezegd, ik geloof 75% hebben de mogelijkheid dat te horen op een of andere weg. Maar ik stem me ook met aan dat we gaan im großen Ganzen, we gaan dat YouTube hebben we niet uitgenutzt. En zoals veel jongere mensen wat al deze digitale dingen, ons oude mensen, we verstaan dat niet. Want er is een microfoon. Ik kan grootavonds een microfoon aanswitchen. Ik weet dat hij heeft een on- en off switch. So dat verstoor ik te arbeiden. Maar ons veel wat van onze jonge mensen wat zich meer worden aan bemeen. Zie, we worden nog op onze digitale workshop gehanteerd, morgen leuk is dat die programma's wat we maken doen, we maken in audio en we gaan die endlich plus op radio. We gaan, ik en Peter en Esther, we gaan al over de laatste paar jaar, we gaan meer als 250 programma's gemaakt. Dat wordt leicht gewoon op YouTube nog gemaakt. En veel plus, veel plus dat moet weer dat is alles. So hij zegt YouTube, je zeer goed aan. En police, het landpolice, daar waar dat een nieuw programma uitkomt, dat is meestvoets, dat is alle ween. En zo en we in Bolivien, we gaan, ik weet dat van RICW. We gaan dat nog niet gaan, we gaan dat nog niet, hoe dat wordt gaan zijn. Dat weet ik niet. So hij zegt, die Mennonieten, die zijn uitgekleed van het evangelium, die zijn weggetrokken voor het evangelium te hebben weer. En zo die doen dat nu ook nog, dat evangelium uit de stich gewoon voor de avond gaan. En zo we moeten de hangen onderaan daarmee. Jezus, oder verdim zijn. Ja, Jezus die zegt, die wir am Dienstern wohnen, die leggen das Licht nicht, because dat merkt er Sünden openbaar. En zo wanneer dat irgendwo een klein beetje dag wordt, dan war ich, dan is het weg gaan. Zeer dankzij, oké, nog een vraag. Ja, we als Mennonieten, ons Hintergrund, we gaan zeer weinig van fasten en beden. Maar ik geloof dat als tijd, dat we ons dat leren doen. Ik stoor aan, ja. Als evangelische kerk, ons moeten we een taubstoon en moeten de werken eigenlijk voor 3 jaar moet fasten en beden. Ik wonder of dat niet wordt uitmerken. Hij zei, we moeten proeven, zo.
Hij zegt door van San Jose am Osten aan, dat ze nu meest al zeer veel Mennoniten, en die wonen nog lang niet alle, die hebben al veel van het land als door opgekauft worden over de laatste meerjaar. En daar wordt zeer veel aangetrokken nu. En we hebben geen radio, San Jose als het wietste am Osten aan. En zo van San Jose naar de Braziliëse grens zijn nog helemaal 350 kilometer. En zo, daar worden nog, daar